Wil je minder vaak ziek worden? Let goed op. Stop met het dragen van problemen die niet van jou zijn. Stop met in het verleden te leven. Het is voorbij. Als je op een plek werkt die je niet leuk vindt, als je dingen doet die je niet fijn vindt, ga daar dan weg. Stoppen met het opgeven van je dromen voor dingen die jij leuk vindt om mensen te plezieren die niks om jou geven. Stop met het wrok koesteren. Het heeft geen zin. Het doet je alleen maar pijn. Verbrand je vingers niet door aan een emotionele snaar vast te blijven houden. Laat het gaan en stop met je onzeker te voelen om je zorgen te maken over wat ze zullen zeggen. Als je gaat zitten nadenken wat ze zullen zeggen, laat jij je leven alleen maar verpesten. Stop. Stop hiermee. Stap uit die slachtofferrol en je zult gelukkiger zijn en bovendien zal je ook Minder vaak ziek worden. gewoon pinsen.